Ik heb inderdaad gehoord dat er een onderzoek zou zijn gevoerd en dat de conclusies zouden zijn dat er juist zou zijn gehandeld. Ik heb daar nog niks officieel van gehoord. Maar ja, voor zover dat onderzoek er is en voor zover dat de conclusies zijn, dan zijn we daar natuurlijk niet mee eens. En natuurlijk wat heel belangrijk is, ja, het Openbaar Ministerie is geen rechter. Kan niet zomaar bepalen dat de politie juist heeft gehandeld. Terwijl het bewijs ook duidelijk het tegendeel spreekt. Dus de volgende stap is dan? Nou, de volgende stap waar onze prioriteit in ieder geval op dit moment ligt, is het verschaffen van medische hulp voor mevrouw. Want ze heeft tot vandaag, ik heb haar in ieder geval gisteren nog in de voormiddag gesproken en toen had ze nog geen medische hulp gekregen. Ze zit vast vanaf 31 mei en ze is op het moment dat ze was aangehouden, was ze zodanig verwond dat ze wel naar de poli is vervoerd, waar haar gezicht met wat alcoholwatjes is schoongemaakt. Waarom? Want ze had zoveel bloed in haar ogen dat ze eigenlijk niks meer zag. Dat is schoongemaakt, maar dat is ook alles wat er is gebeurd. Ze heeft geen foto's, geen scans gekregen. Pas op afgelopen vrijdag 5 juni heeft ze een röntgenfoto van haar arm gemaakt, die dik en blauw was. Maar verder heeft er geen dokter naar haar gezicht gekeken, dat niet onderzocht. En dat is wel essentieel, want de kans is groot dat ze een hersenschudding heeft en mogelijk een gebroken neus. Want ik heb haar gezien, er is nog steeds een open wond op de neus. Er komt ook pus uit. Neus is dik, hier zit een bobbel. Dus ja, ik ben geen dokter natuurlijk, maar het ziet er zeker niet goed uit. En ze klaagt ook heel erg veel over pijn. Terwijl wat ze aan pijnmedicatie en medicatie überhaupt heeft gekregen, is afgelopen week niet meer dan 4 pilletjes ibuprofen. Dus nu het belangrijkste is dat ze dan geholpen wordt, medisch geholpen wordt. En daarna? Nou, dus dat is onze prioriteit, medische hulp. En ondertussen gaan we natuurlijk kijken of we wel vervolging kunnen bewerkstelligen van de bewuste personen. Wat daarna de onderzoek naar wordt ingesteld. En we gaan ons ook wenden tot het land ter zake aansprakelijkheid voor deze kwestie. En vervolgens gaan we ook kijken of we een administratief-rechtelijk traject kunnen bewandelen voor deze mevrouw wat betreft haar verblijfsstatus. Maar de kern op dit moment, de essentie, prioriteit, is medische hulp voor deze mevrouw.